Noordglaanbrug. Die ken ik wel. Ja, is nog een beetje aardig nu. Ja, hè? En kan hij goed accordeon spelen? Ja, ook. Ja? En heeft hij jullie geleerd om te dichten? Ja? Heb jij een mooi gedicht gemaakt? Hoe heet het? Wereld. Vrede in de wereld. Jij krijgt van mij de microfoon. En dan mag jij het gedicht dat jij gemaakt hebt voor ons opzeggen. Vrede in de wereld. Vroeger was er niet zoveel vrede in de steden, daarom vielen er ook doden. Ze droegen geweren, zo gingen ze presteren. De oorlog was een grote ramp en vielen veel doden. Daardoor kwam er verdriet. En je ziet de mensen met verdriet en met angst. De vaders moesten vechten, daar hadden ze niks over te zeggen. Ze zaten gewoon om heggen. Vrede in de wereld is goed omdat het moet. Applausje voor Dirk, je mag best. Heel mooi gedaan. Heel ontzettend bedankt. Dankjewel. Je mag nu gaan zitten. Ja? En dan vraag ik om aan Lizzie